27 geladen op een dieplader. En ik wil graag toestemming hebben om richting hangar 73 te gaan. Ik ga niet 14 met gevolg. Dit is het oude fabrieksterrein van Fokker. We hebben bijna misschien wel 60 gebouwen gesloopt de afgelopen jaren. En ondertussen zijn wij weer nieuw aan het bouwen, zodat het Fokker Logistics Park weer een nieuw elan krijgt. Eigenlijk het verfschema is een oud KLM verfschema. Voor de rest hebben we hem helemaal in datzelfde kleurschema teruggebracht. Nou, sommige dingen waren wel voorradig. Bijvoorbeeld het Friendship logo was, ja, dat is nog een gangbare type. Het enige waar we wat moeite mee hadden was het kroontje wat boven op de staart staat. Met foto's en scans en videofilmpjes hebben we proberen te reconstrueren. En zo hebben we hem eigenlijk weer opnieuw kunnen maken. We hebben een aantal passages, met name hier de toegang tot het Fokkerpark was heel erg smal. Er zaten twee hekken waar we eigenlijk doorheen moesten. Nou, één hebben we al helemaal weggehaald. En we hebben wat bomen die ook nog eventjes wat uitstaken. En lichtmasten hebben we weggehaald. Maar ja, uiteindelijk zaten we hier. En het is allemaal gelukt. Ik stond er hier bij de sleutel van de F27 en ik hoop dat hij hier jarenlang mooi te pronken staat. Dus dat is een heel mooi prestatie. Mooi stukje Nederlandse techniek. Bedankt. Assist.